Welcome, Stier mensen. It is the month van Augustus and this is good for jullie. Augustus is a good month voor jullie stiermensen, omdat jullie stiermensen gaat nou iets achterkomen en uitvinden over een tweeling. Jullie stiermensen, de eerste 2 weken hebben jullie mee te maken met je eigen frequency en energy. Het is de energy van de Leo mensen. En jullie stier en de Leo hebben hetzelfde frequency. Jullie frequent onder 5, 6 en 7. In de 2 laatste week komt de energie van de maag. Het is je broe energy, de energie van de Virgo's. Maag mensen. En dat energie van de maag mensen brengt stability in je leven. En en heel veel issues, problemen worden opgelost. Stiermensen, het is een positive maand. Geniet hiervan. Oké, stiermensen, je krijgt nieuws dat een ram is niet normaal. Als je moeder is een ram, deze vrouw is ziek. Dus jullie stiermensen verwacht soms soort van nieuws. Misschien het komt van deze persoon dat die is niet goed lekker. Of je krijgt nieuws dat je moeder is ziek. Of je moeder is een ram. Je krijgt om te weten dat hij of zij is ziek. Nou, de nieuws en de communication van een ram. Sommige van jullie kunnen nou recognize dat een ram dat is jonger dan jou is mentally niet in orde. Dat kan ook voor sommige van jullie. Als we bekijken de tweede huis is dat de rechter komt in om some soort van oneerlijke situatie tot een eind te brengen. Als jullie ram had samengewerkt met als jullie stier had samengewerkt met een ram, mensen al recognize de deceptiveness en de oneerlijkheid van een ram. En eind kom om de rechter sta stevig op zijn schoenen om een oneerlijk spelletje te beëindigen. Mensen nou recognize hoeveel geld een tweeling heeft gestolen van een Stenbock person of from a bank financial institution. Now, this come up as a bank financial institution omdat mensen krijgen inzicht en recognize dat een groot diefstal from a bank financial institution waar een tweeling is daarachter gezeten. Nou, dit is een situatie waar een tweeling gebruikt als Stenbock data-informatie of accesscode naar bank. En ik zie jullie stier is zo boos omdat jullie stier gaat nou instappen en zegt nee, dit wil ik niet, oké? Dus het is een problematische situatie waar je recognize dat een tweeling manipuleert een situatie en kunt tekenen een Stenbock zegt, ja, ik moet de access pass voor je bank en gebruik ik. En jullie stier gaat zeggen, nee, dat wil ik niet. Ik krijg met jullie stier heel veel geld even gaan terugbetalen. Ik ken een scheiding of de verkoop van some sort of witgoed of zo. Maar ik krijg met heel veel geld aan jullie stier even gaan terugbetalen. Mensen recognize dat een crave person heeft heel veel geld genomen. En de geld was niet voor ze. Een eind is hier voor een Leo en een waterman. Een Leo en een waterman creëer some sort of oneerlijke offense waar een Leo en een waterman is nou een eind voor deze mensen. Omdat mensen komen achter dat een Leo en een waterman was niet goed bezig en deed iets wat was niet door de boekte. Deze mensen kunnen kennis van jullie Leo. Boosheid van Amaak. Amaak is zo boos. Amaak is zo boos tegen jullie Leo. Er is een groot probleem op de workvloer tussen jullie Leo, jullie stier en een maakpersoon. En jullie stier en een maakpersoon is een heleboel problemen. En jullie stier gaat een eind maken aan some sort of a samenwerking tussen u en een maak. Oké. Een tower moment, some sort of a communicatie is nou boven water gekomen en een tower moment voor
aanwijzige person. Mensen nou recognize dat aanwijzige person een data en informatie doorgegeven aan een tweeling in een ander land. Mensen nou recognize dat de e-mail is van de informatie komt van een aanwijzige person, computer. Dus mensen nou recognize wat een aanwijzige person heeft gedaan. En het tower moment is hier voor een aanwijzige person, omdat de aanwijzige person use de macht om some sort of data en informatie te geven aan een tweeling in het buitenland. Okay? Communicatie opleveren met een onderzoek dat de informatie komt van een aanwijzige person en jullie stiermensen samen met de rechter gaat keihard aan een aanwijzige person omdat die nou recognize en krijgt e-mail en recognize dat een aanwijzige person is degene dat gaf tweeling person in het buitenland data en informatie. Heel veel van jullie stiermensen blijven trouwend naar een scorpion person. Nou, deze situatie is waar een scorpion person kunnen nou achterkomen wat de tweeling heeft gedaan en zit aan jullie stier te vertellen over wat precies is gebeurd. En zodra een scorpion person blijft trouwend en jullie blijven trouwend naar een scorpion person. Dit is een situatie waar heel veel van jullie is you have a long-term relatie met deze scorpion person en zodra blijf je trouwen naar deze persoon. Good news komt van een andere plaats of een andere city, omdat nou mensen krijgen inzicht en recognize wat een Leo en een waterman heeft gedaan. Mensen nou krijgen inzicht en recognize dat een Leo en een waterman deed iets wat was niet van toepassing. En deze mensen zijn buitenlandse mensen en een boodschap is opgepakt voor some sort of een dader waar ze heeft geholpen, een groep van zakenmannen om iets te doen dat was niet door de bocht. Een weeskaalvrouw geeft heel veel liefde aan een steenbok, omdat de weeskaalvrouw is nou van op de hoogte wat mens heeft tegen een steenbok gedaan. Nou, deze weeskaal of voor some is een watermanvrouw dat geeft heel veel liefde aan een steenbok en beschermt een steenbok, omdat de watermanvrouw recognize dat een weeskaal heeft iets gedaan tegen een steenbok dat was niet van toepassing. Nou, as you recognize deze weeskaal, probeer liefde aan een steenbok person te geven, omdat deze person recognize that there was some sort of an oneerlijk spelletje that was creëerd tegen deze persoon. En deze person probeert een steenbok person te beschermen. Dus we zien dat end voor een waterman en een stier, omdat mensen recognize the foul play. Some sort of a einding voor een scorpion kom op. En als je bent getrouwd met een scorpion man, mensen in authority of een waterman gaat recognize dat een scorpion man heeft iets gedaan. Een scorpion man had data en informatie access voor een visperson dat was niet boven water. Deze man had geen recht om de data en informatie te access. Deze scorpion man is nou in problemen met mensen in authority, omdat ze is nou achtergekomen wat deze scorpion man en een weeskaalvrouw heeft gedaan. Nou, het is een situatie waar deze scorpion man is een zeer deceptive person, omdat die nou komt achter dat de scorpion man heeft data en informatie of een vis en gaf de informatie aan een tweeling. En mensen nou krijgen inzicht en recognize hoe jaloers een tweeling is en hoe jaloers een tweeling is en hoe deceptive een tweeling person is. En mensen recognize dat deze tweeling is connected met een scorpion man. Dus daar is heel veel dat gebeurt in deze maand. En ik zie waar je geld lag in deze maand is bij een crave. Dus jullie stiermensen gaan nou recognize dat een crave was niet goed bezig. En een crave hebben heel veel geld genomen. En de huis en de mensen dat je moet oppassen voor in deze maand hebben mee te maken met de tweeling. Communicatie, die recognize met onderzoek dat de tweeling
en een weegschaal, een tweeling en een weegschaal. En voor een tweeling en een weegschaal, omdat de mensen nou krijgen inzicht van wat deze mensen heeft gedaan. Dus echt een squashing voor deze mensen kom op. Especially the end for a Scorpion man, omdat een groep van mensen recognize wat deze Scorpion man heeft gedaan. Dus we zien the working of a waterman en een Leo is nou boven water gekomen. De rechter staan binnen samen met jullie Stier om communicatie wat een weeskaalvrouw heeft opgeleverd. Geef op heel veel goed nieuws voor jullie Stier. En sommige van jullie Stier gaat nou recognize dat een ram person was echt niet goed bezig. En haal je in some sort of a problem waar mensen gaat nou recognize dat een tweeling neemt heel veel geld van een bank financial institution van wekens door documentatie en informatie wat de tweeling aan zich gegeven. Mensen nou recognize dat de Scorpion man was niet goed bezig, oké? En deze Scorpion man is nou kapot. Some sort of a problematic situatie met een maag dat jullie ram Stier zit uit te werken. Jullie komen achter dat de ram en de tweeling was niet goed bezig. Met deze problemen, een Scorpion man is nou in problemen gekomen. En ik zie een weegschaal person zit een stembok person te beschermen van een situatie. En jullie Stier gaat nou recognize wat ik kreeg heb gedaan. Dat ik kreeg heb heel veel geld genomen door falsificatie. En ik kreeg en een tweeling hebben hetzelfde documentatie. Dus het is een maand, dames en heren, dat geeft op een deceptive groep van mannen. En deze mannen is een waterman en een Leo. En de rechter is nou keihard opgekomen aan deze waterman en deze Leo. Omdat ze recognize dat een weeskaal had geholpen een waterman en een Leo om some soort van data en informatie te krijgen. Omdat die have now een tweeling gepakt. En recognize dat de tweeling have data en informatie. En mensen nou recognize some soort van jaloezie spelletje dat een tweeling heeft gedaan. En mensen dan recognize dat een tweeling access data en informatie van een visperson. En dat is door jaloezie. Dus weet je, er is zoveel oneerlijke situatie dat heel veel van jullie gaat opkomen. En het is de 12 houses, the house of karma. En heel veel van jullie Stier gaat zien dat there was heel veel jaloezie surrounding jullie and some sort of a karmatic situatie, okay? So, als we bekijken, jullie hebben de kleur van oranje, impasse. Jullie worden impasse en hebben de energie van impasse in de eerste week. Tweede week is de week van perfectionist en dat is best wel goed. Derde week is self-worth en dat is goed. En de vierde week is je passie. En zo het says jullie Stier vindt je passie in de vierde week. Dus het is oranje, oranje, groen. Groen is positief, groen is over gezondheid. Groen is over je gezondheid, maar over je mental status. En dat is best wel goed. Dus als ik heb gezegd, mensen recognize dat een ramvrouw was niet goed bezig. En een ramvrouw en een waterman en een leeuw hebben iets gedaan dat was niet door de boek. Die zijn gepakt en jullie zijn blij dat je bent uit deze situatie. Een eind is hier en de eind heeft mee te maken met een tweelingman, een maakman en mensen geven heel veel liefde naar een stembok person omdat mensen recognize dat deze mensen aan een stembok person teken kunnen werken, oké? Mensen recognize dat een tweeling hebben heel veel geld van de bank financial institution proberen te krijgen en een tower moment voor een weeskaal, communicatie over een weeskaal is uit. En voor een waterman en een scorpion man. Een waterman en een scorpion man. En voor deze waterman en scorpion man. Voor iets wat ze heeft gedaan. Oké, zo is het waterman en een scorpion man deed iets. Heel veel van jullie krijgen heel veel geld. Dat was waar je fortune in.
Het was in de huis van de kreef. Een kreef neemt heel veel geld. Mensen ga je helpen om deze geld te terugkomen. Heel veel van jullie gaat recognize dat in het verleden er was heel veel jaloezie. Omdat mensen gaan recognize dat een tweeling was zeer jaloers van jouw communicatie tussen een tweeling en een vis oplevert heel veel data en informatie en de jaloezie dat ze dragen voor jou. Dames en heren, wees voorzichtig en pas op jezelf. Namaste.